Gefeliciteerd met jouw overgang naar Heerenveen. Waarom heb jij voor deze club gekozen? Ja, het is een mooie club met een fantastische historie. Goede spelers, dat gaat naar grote ploeg. En ik ben heel tevreden dat ik ben hier. Ja. Kende je Heerenveen al voordat deze club zich meldde bij jou? Ja, je weet dat grote spelers om Huntelaar en Nistelrooy heb hier gespeeld. En het is een fantastisch stadion. En alles is top hier, zo het is mooi. Ja, je komt zelf uit IJsland. Je hebt ook nog in Schotland gewoond. Je hebt gevoetbald in België en Zweden. Kennen ze daar allemaal Heerenveen? Ja, allemaal. Ik denk dat allemaal zo. Je weet, aan voetbal kent Heerenveen. Het is een grote club in Nederland. En zo, ja. Toch zag ik, het Helsingborg, vierde ronde Champions League. Dus nog maar één wedstrijdje winnen. Celtic. Je had Champions League gespeeld. Dus dan, ik kan me ook voorstellen, die zegt van, nou, daar ga ik voor. Maar je hebt toch voor Heerenveen gekozen. Ja, maar denk op mijn carrière. En dit is een mooie stap voor mij. Ja, dat is alleen wat je kan zeggen. Ja. Wat voor type speler ben jij? Ja, jij kan de doelpunten maken en assist maken. En, ik laat zien wanneer ik krijg de speeltijd. Ik ben altijd in de box een typische nummer 9. Ja, doelpunten kunnen ze hier wel gebruiken. Dat heb je ook al gehoord, denk ik. Ja, dat hoop ik voor. Ja. Zou je meteen kunnen spelen? Zaterdag, Feyenoord? Ja, ik hoop dat ik kan spelen. Dit is een mooie wedstrijd in de Kuip. Ik hoop dat ik kan minuten krijgen. Maar eerst is het training morgen. En ik hoop ik kan. Ja, wij hebben nou een beetje haast, dus we moeten eigenlijk een beetje opschieten. Want wij moeten naar de huldiging van Epke Zonderland. Ken jij die? Ja, ik ken dit. Ja? Ja. Je weet dat hij goud gehaald heeft en zo? Ja. Dus hij is zelfs in IJsland en Zweden is Epke Zonderland. Hetzelfde. Dankjewel. Dankjewel.